Het binnen de laatste dagen in zijn studentenappartementje in Grace op Trijenheeg. Nog even en hij moet maar het inpakken beginnen. De verhuizing naar zijn tweede huis en het begin van zijn tweede solovoorstelling vallen haastig gelijk. Op het doormaat live van de morgen de Volkskranten, maar een recensie over de Hollandse première in Amsterdam. Ah, hier ben ik. Net alleenig, maar onzinnig. Nou, dat rient dan ik nog in het Fries, hè? De boel in de war gooien, daar is Ronald Smink ik goed in. Wissel vinkers allemaal in voor Jouren, waar zelfs inwoners van Jouren net die gevonden willen worden, bedenkt bij Ronald Smink een hogere snelheid, extra decibel en meer seks. En je hebt gelijk een beeld waar je te wachten staat in Bonanza. Smink is net in de top van de Vinkers-eredivisie. Daarvoor slaat hij de plank nog iets te vaak mis. Maar zijn tweede programma had er wel het linker rijtje behellen. Dat was hem. Nou, wat vies ervan? Ja, ik ben heel blij mee. Ja, de vorige keer in Parool werd ik daar vergeleken met Jochem Meijer bij het Visser. Nou ja, nou komt Herman Vinkers naar voren. Dus ja, zeg even wel een beetje een rijtje jou op deze manier. Ja. Laatst had ik iets, was iemand die had mijn voorstelling gezien en toen ben je op aflopen en ik met hem gesproken en toen zei hij ook tegen mij van ja, mooie voorstelling Ronald! Hij was weer zo Ronald! Geweldige voorstelling! Hij was weer zo, ja, ik heb nog 3 krotten bier op en ja, ik zie je helemaal nieuwe dingen in de voorstelling. Geweldige voorstelling! Ron, je moet even met mij meekomen in de auto. Ik zei, nou ja, ik ben even met deze theaterdirecteur aan het praten. Meekomen naar de auto! Meekomen! Nou, ik met hem mee naar de auto. Die kofferbak gaat omhoog. Ik kijk in die kofferbak en denk, oh mijn god. Kijk nou, ik zie dat je groeit bent. Ja, ik speel dit heel erg soepel en makkelijk uit. Dus ik voor mezelf. In het begin werd het altijd wat houterig en nog een beetje ziekje. En nu speel ik eigenlijk toch wat met rust. En ik zeg wel aan mezelf dat ik een goed gevoel heb en dat ik de zaal wat in de macht heb. Oh mijn god, nee, die hele kofferbak die lag vol met t-shirts, petten, sjaals, mokken, fietstas, allemaal met mijn naam erop. En mijn hoofd. Ja, merchandising, hè? Merchandising, je moet weer een merchandising doen. En dan krijg je mijn naam bekend. In de voorstelling Bonanza luidt het podium vol met de kikkerbekjes. Waar had ze net fout als band? Nee, Ronald, heb ik zelfs een dingetje maken. Oh. Dus naar mijn stoomgetal nemen. Ja. En daar staat dan een woord bij. Ja. En dan mag je gewoon reageren op dat woord. Oh, wat spannend. Ja. Nou, neem eens wat. Fjouwer. 1, 2, 3, fjouwer. Nou, één getal van deze. Sais. Hummelink Stuurman. Ja, dat is mijn theaterbureau. En daar ben ik heel erg blij mee. Ja. Hoe zou een bureau uit Amsterdam dan? Ja, zij zijn ooit eens een keer bij mij geweest toen ik naar het Groningen Studentencabaret Festival een naspeeltour hier en in het Betty Asfaltcomplex in Amsterdam speelde. En toen kwamen ze bij me en wie is wel onder de indruk en zo ben ik er wat kwam. Ja, ze regelen alles mee. En daarna is jou ze me heel veel input voor mijn programma. Dat ze zeggen van probeer het scherper te doen, probeer het zus te doen en daar luister ik van nee. Oké, nou nog een keer. Ja, leuk. Draaien. De nou is oneven getallen. Wat hebben we daar? Ingen. Succes. Dank je. Ja, succes. Ja, succes. Dat krijg je net samen. Er moet hard voor werkt worden. En dat durf ik altijd wel. Ja, ik ben eigenlijk wel heel erg Pietje Peuterig en een doorzetter en net gauw tevreden. En ja, de reden dat ik net gauw tevreden ben, is dat ik soms wel eens heel erg kritisch op mezelf ben. Dat ik het soms zelfs te volle of het van mezelf verg. Of om het uit het hoogst haalbare te helpen. En dan zou het meeste succes te krijgen. Ja, elke keer als ik bij mijn vriendin een film kijk, dan heeft ze op haar armleuning van de bank, daar staat altijd een laptop.
En die laptop die heeft ook een screensaver. En die screensaver die valt dan altijd, dat is een screensaver met allemaal foto's. Dus er komen allemaal foto's voorbij van verjaardagen, koninginnedagen, kerstmis en van haar ex-vriendjes. Waarom laken ze nou? Omdat de timing klopt met die ex-vriendjes. Ja. Ik heb ze eens een keer geteld. Het zijn er 9. 9 ex-vriendjes. Dat snap ik dan niet, hè? En die 9 ex-vriendjes, die zijn allemaal weggegaan. Maar waarom? Het is die werk, libbes ervan. Door ze haast verhuisje, samen je. Ja. Het is een serieuze stap. Ja, Libben, zeker. Ja. Hoe zucht het zin om? Ja, ik vind het heel erg leuk. Ja, ik ben er heel blij mee. Het serieuze libben is begonnen? Ik ben altijd serieus. Ik heb nou ook een serieus leven. Hè? Want ik doe er alles aan om gewoon een succes van mijn programma te maken. Dus ja, dat verhoor het net. Maar zit er ook een verband tussen van het privé en het werk dan? Hoe bedoel je? De richting in die libben wordt wat duidelijker. Nou, die beroep, in de relatie. Ja. Ja, dat wordt inderdaad nog wel duidelijker. Ja. Dus ja, we hebben nou een woning dat ik daar een eigen kamer heb, dat ik daar gewoon wel mijn eigen ruimte heb om mijn teksten te scrollen. Ja, misschien wat meer inspiratie. Nou, daarom. Ja, Doe dat hier- zeker. Doe hier wat sketches hoe die vriendin. Ja, inderdaad. Ja, dus nou, dat kan er alleen nog maar meer weer op dit moment. Ja. Ronald Smink speelt morgen de noordelijke première in het Posthuistheater op het Jervingen.